Oh, alsjeblieft, jongen. Oh, leg aan dat. Staat op YouTube. Op YouTube. Ja. En het is nog maar 8:30. Ja, Drees. Je moet dat eens opzoeken. Gewoon op YouTube, Dead Metal Rooster. Dat is gewoon een filmpje. Een haan in een keekkot. Ja. Ja, ik weet dat niet, maar als ik naar op YouTube zit, dus geen hard op mijn kop dat er een baas met een gewoon Dead Metal Rooster in gaat betekenen. Nou ja, weet je, dus... Kom op. Ja. Lekker in handel. Ja, ik heb dat ook maar als een link gehad op het forum. Kom on, jongen. Dus er zit een haan in een kiekenkot en dan? Ja. En ze zijn daar aan het filmen. En dan, ja, dat is gewoon echt een haan. Maar dan hebben ze dan dit met een schijf onder gezet. Hè. Je hebt dat filmpje toch ook al gezien van Bert en Ur die al van Seidelstraat zo, maar dat ze dan dat grindcore leken op hebben gezet zo. Dan zit je echt zo een kaart zo acteer zo drummen zo. Hallo? Ik moet wat denken aan die band met die 2 Rottweilers als zanger. Allee, als zanger. Kijk, dat is het dijman, hè? Ja, ik weet dat. Dat is het dijman het. Kanijnes. Zijn dat echt honden of wat? Ja, Dat zijn 2 Rottweilers. En dat is nog goed door. Echte honden? Dat zijn honden. Je hebt zo een groep. Hoe noemt die groep? Kanijnes. Ja. Wat? Kanijnes! Dat is wel eigenlijk zo Als je gezinspeeld. in Engels, een canine is een hond, hè? Ja, dat is zo gezinspeeld. Dat is geen komaan, hè? Nee. Konijnes! Konijnes! Ja! Ja! Konijnes! Wat doet er Zo'n nijntje die daar staat te headbangen. Met dat lijntje. de Vlaamse reizen, ja. Je hebt zo'n groep ook. Die hebben een papegoon, hè. Eet met beek. Heetbeek. Heetbeek. Ja. Heetbeek. Heetbeek. Dat staat op YouTube. YouTube. Nou, kanijnes. Ik zie hem lopen. Ja, dat is dan een katbunkan. Wat doe je zijn? Ja, dat is toen. Echt een konijnes. Dat staat op YouTube, zo dat kunnen we horen op YouTube en zo. Ja, dat klinkt wel. Konijnes. Amai, zeg nog maar 8:30.